adres doorgekregen. Hij is voor democratie en rechtsstaat. Nee, dat doe ik niet. We gaan wel bellen. Hey, goedenavond, met Pieter van Join the Beat. Zitten jullie bij Huis voor Democratie en Rechtsstaat? Ze komen open doen. Gewoon mooi wonen hier, hoor. Kijk eens eventjes. Oh jee. Het zou agressief zijn. Heer, goedenavond. Hallo. Ik hoop het niet aan het Pieter. Wat is er allemaal? We gaan maar eens even kijken hoe rock'n'roll het hier allemaal is. Hey! Heb je wat leuks bij je dan? Ik heb wel een biertje bij me, ja. Ja? Maar je hebt geen biertje bij. Nee, daar heb ik me. Maar hebben jullie toch wel hier? Ja, dan moeten we even grabbelen hoor. Is er een bol? Oh, kijk echt op zolder. Het is allemaal illegaal dit. Waar zijn we nou weer terecht gekomen? Kijk eens eventjes. Hier. Lekker jongens. Wat doe je gewoon voor? Heerlijk. Klemtallen. Even voor de inspiratie. Cameraman. Heb je nou ook een mooi verhaal van de rock'n'roll in Nederland, wat je hebt meegemaakt op een festival of zo? Gekkigheid in de kleedkamer. Ik ben een keer een vrouw meegenomen. Maar dat bleek dan halverwege toch nog een omgebouwde te zijn. Dus ik denk, nou laat die maar lopen. Jullie hebben ook een zaak. Je gaat op een festival met een beetje te veel blote vrouwen op het podium, of niet? Ja, dat was in België. En er was een of andere soort christengemeente. Ja. En er was 3:00 's middags. Ja, ja, boek je de kraaien. Ik krijg hier alles erop en eraan. Maar die kinderen die vonden het prachtig. Alleen de burgemeester die stond erbij te kijken, die kreeg gelijk de halve. Het halve land over zich heen, die waren niet zo blij. Wat moet je nou? Ik heb nog MDMA hier, joh. Zullen we dat even doen met z'n allen? Heb je nog wat te doen vanavond? Ja, we hebben nog een klus hierna. Ik neem nog een slokje. Neem jij nog een slokje? Ja, we hebben vandaag voor het sfeertje. Ah, lekker. Hop, hop! Hop, hop! Die joint op de beat, ja toch? Leek me papi! Kom maar binnen. Hop, hop! Wolter is een kroeskop! Dit was Pieter Kok vanuit Den Haag voor Join the Beat. De machtige.